En dan hebben we naast je... Nee, niet op kleren hier. Ja, maar niet uit, dat zie je toch niet. Ja. Dan zit naast jou Sophia. Ja. Sophia, jij doet vaker mee natuurlijk met Kletsklank. Dat doen jullie eigenlijk alle drie, hè? Wat vind je leuk aan Kletsklank Junior? Dat er veel kinderen komen en ze zijn wel ze hebben wel interesse in het en gewoon leuk om te praten. Ja. En heb jij wel eens Kletsklank Ik heb het wel Junior? eens gehoord, ja. Maar ik moet zeggen, ik weet niet meer alle onderwerpen. Noem nog een soort onderwerpen waar jullie het dan over hebben. Het was mode en Gamen. gamen ook. En Film en series. Ja. Muziek, denk ik ook. influencers ook. Ja, precies. Ja, dat is superleuk. En we krijgen wel een uur vol, toch? Als jullie hier aan tafel zitten. Ja. Is er nog een onderwerp waar je zegt van... Ja, dat zou ik nog eens graag willen bespreken, Nasja? Ja, we hebben alle thema's dat Ja? ik vind belangrijk besproken. Ja. Oké. En jij, Ma? Ik kan nu geen thema bedenken, Nee. maar ja, ik vind ook eigenlijk dat wij alle belangrijke thema's hebben gepakt. Ja, nou, er zijn nog heel Ja. veel thema's aan. Maar ga maar eens nadenken. Je hebt ook 6 weken vrij. Ga maar eens nadenken over waar we het nog kunnen hebben dadelijk na de zomer weer. Of jullie in ieder Je geval. favoriete attracties in bepaalde parken? Oh ja, dat is wel leuk. Ja, en dan hebben we het hier ook niet een keer over mode gehad, geloof ik, hè? Ja, we Ja. hebben daar eens een keer over gehad, ja. Ja, want ik zie jullie wel eens vaker als ik jullie zie lopen, denk ik van, dat is net Billie Eilish. Die broeken en zo. Is dat echt een mode, wat zij draagt? Nasja. Is jouw vraag dat echte mode of waarom? Ja. Wat Billie Eilish draagt, hè, is dat echt super modern? Dus van die grote broeken en zo, hè? Heeft ze dan... Nee. Zij aan zo'n soort kleren dat zij vindt leuk is het belangrijkste. En in welke kleren zij voelt haar zelf ook. Ja, waar je zelf prettig in voelt, hè? Ja. Ja, want wat is dat bijvoorbeeld bij jou, Sophia? Waar voel jij je prettig in? Welke kleding? En baggy kleding. Baggy kleding. Dat is eigenlijk wat Billie Eilish draagt, toch? Ja. En jij, Imara, wat vind jij leuk? Eigenlijk vind ik alles leuk. Maar eerlijk gezegd, waar we zo mooi eigenlijk aankleden, willen we eigenlijk jongens aantrekken. En anders willen we gewoon mooi zijn, omdat we dan eigenlijk mensen willen aantrekken. Zo van, oh wauw, je bent zo mooi. Of ja. dat is wel, dat leuk. je dan- Straks hebben we een mis in de studio. Kun je misschien even vragen aan haar, hè? Dat Toch? is wel een eerlijk antwoord. Ja. Maar doe je het ook een beetje voor jezelf? Ja, Vind je jezelf ook mooi in dat soort kleding? soms wel, maar soms niet. Maar vaker wel. Oké. We hebben de dames hier aan tafel. Nasja, jij bent natuurlijk Billie Eilish fan. Ja. Maar jij kan ook een beetje gitaar spelen. Ja, een beetje. Welke 2 nummers kun jij spelen? Of een beetje een stukje dan ervan? Ja. Ik kan best wel een grote stuk, als bijna heel de liedje eruit zoals deze stuk dat ik kan spelen is. Eerste liedje is I Love You uit het album When We All Fall Asleep, Where Do We Go. En tweede stukje ook hetzelfde stukje zoals in liedje I Love You is The Greatest. Oké. Uit de album Hit Me Hard and Soft. Nou, begin maar eens met een klein stukje. Gewoon aan tafel doen we dat hier. Oké. Dames en heren, ga ik je even aankondigen. Dames en heren, hier is Nasja op gitaar. Eerste liedje ga ik I Love You spelen. Klaar. Ja, dat is een mooi stukje, zeker. Even applaus, hè. Hoppakee. En dan het tweede stukje. En tweede is The Greatest. Ja. Wauw, super. En je bent natuurlijk veel aan het oefenen, hè? Ja.
Ja, en ja goed, we hebben nog een gitaar, er moeten nog nieuwe snaar op, dus dat gaan we nog regelen voor jou. Nasja, ik kan me nog herinneren dat jij in het theater hebt gestaan. Toen gingen we een concert organiseren in het Toon Hermans Theater voor vluchtelingen. En dus ook, ja, omdat jij uit Oekraïne komt en ook Sofia. Ja. En toen stond jij daar in het theater met je blokfluit. Ja. Kun je nog vertellen, hoe vond je dat toen? Dat is een beetje moeilijk, omdat is het bijna 4 jaar geleden. Maar ik weet nog dat ik sta daar. Ik wacht dat mijn naam gaat noemen. En ik snap niet wat moet ik doen. En het moeilijkste voor mij is zeggen zo'n zin. Dat, weet je nog dat als ik kom en nog niet begon om te spelen. Ik heb gezegd iets over Oekraïne. Of, Klopt, ja. Dus is het... Ik heb nerveus dat ik ga iets Fout doen. Ja, fout doen Ja. of zo. Maar als ik begon om te spelen is... als ik heb nerveus, dan ik begon snel zeggen of snel iets te doen. Hetzelfde gebeurt op school. Als ik heb bijvoorbeeld presentatie, voor ik moet laten zien aan heel de klas. Dan ik begon heel snel te praten. En als tip en toop gaat doen, dan aan mij zeggen, niet zo snel praten. Ja, dat herken ik, dat heb ik ook, zo snel praten. Ja. Nicole, heb jij ook al eens presentaties gegeven? Oh ja, heel veel. Ja? Dat vind ik ook altijd heel spannend. Maar het gaat wel, hè. Als je iemand bezig bent, dan gaat het wel. Ja, toch? precies. Ja. En hebben jullie wel eens een presentatie gegeven, Imara? Nou, niet echt zo van over de... Dus een hele PowerPoint-presentatie Ja, bedoel maar ik dan? ik bedoel meestal van... Ik heb echt alleen maar presentaties gegeven op school, niet ergens anders. Oké. Met mensen. Maar elke keer word ik dan wel een beetje nerveus als ik dan voor de klas sta. En dan is het zo van dat je over een boek moet vertellen of over een land. En dan word ik vaak weer nerveus, maar dan doe ik gewoon eventjes inademen. Ja. Inademen en uitademen. En dan maak ik het leuker. En iedereen komt dan wel aan de beurt met hun presentatie. En hun doen het allemaal rommelig en heel snel. En ik doe het van heel leuk en heel chill. rustig. Ja. En van binnen ga ik echt helemaal dood, maar van buiten helemaal chill. Zouden er ook kinderen zijn die dat zonder spanning kunnen presenteren? Dat is een goede vraag. Ja, heel vaak doen. Als je het heel vaak doet, dan weet je wat er gebeurt en dan kan je het. Ja. Weet je wat ik Michel wel vaker zie doen? Want die moet ook heel vaak iets presenteren, hè? Ook over je werk en zo. En dan merk ik, als je presenteert over iets wat je heel leuk vindt, dan is dat ook een stuk makkelijker. Hè? Ja, dan dat gaat is het zeker. een beetje vanzelf. Ja, dat klopt. Als jij een presentatie moet geven over dingen die je helemaal niet leuk vindt, ja, dat is ook niet fijn, toch? Nee, zeker niet. Ja, de bekendste in Nederland is toch wel Sofia van ons allen. Want Sofia heeft gewoon bij Jeugdjournaal verteld over haar leven hier. Hè. Sofia, vertel nog eens even, omdat je nou een beeld bent, hè. Hoe was dat voor jou? Vond je dat moeilijk? Ja, ik vond het moeilijk. En ik was gewoon ook nerveus en ik wist niet wat moet ik zeggen, want ik heb alles vergeten wat wilde ik zeggen. En het was gewoon niet leuk wanneer zo'n grote camera bijna in jouw gezicht staat. Ja. Maar je deed het wel heel goed. Ja, dit is heel goed. Voor mij helemaal niet. Als iemand gaat die video nog een keertje mij laten zien, ik zeg gewoon ja, eeuw. Top. Maar je doet hier achter de schermen, heb je net ook nog weer met Nasja vlogjes gemaakt. Ja. Dus dat vind je wel leuk om zo'n dingen te doen, toch? Ja. Ja, jij ook aan Nasja. Ja. Dus dat is alleen maar goed dat jullie dat doen. Even kijken, voordat we daar naar de andere gasten gaan, wil ik nog even weten, hebben jullie al iets leuks gedaan in vakantie of gaan jullie nog iets leuks doen? Sofia? Wat ik trouwens voor jou, jouw oma is hier, hè? Ja, wel. Dus dat is wel heel leuk. Ja, we gaan morgen met mijn oma naar Amsterdam. Oh, wauw. Ja, Wat goed. En, ja, ik weet niet wat ga ik eigenlijk doen op deze vakantie, maar alleen maar denk ik buiten blijven. Ja, Amsterdam is wel heel erg leuk. Ja. Ja. En jij niet, Mara? Volgens mij blijf jij de hele 6 weken thuis. Je gaat alleen maar slijm maken. Alleen maar slime maken en slapen en gamen. Nee, wat dan? Nou, ik ga deze week zondag in de avond ga ik naar de Pannen in België. Ah, wel.
En dan gaan we dan naar een camping toe en dat ligt heel dichtbij een strand. En daar blijf ik dan 5 weken. Wauw, lekker. Lekker. Dat is heel fijn. Hebben jullie een caravan? Of Een camper. Maar ik heb hele goede vrienden op de camping, dus... gezellig? Superleuk. En Nastia die blijft ook 6 weken thuis. Nee, Oh, wat dan? ik ga naar Spanje. Wauw, lekker. Weet je ook welke stad? Nee. Niet? We hebben weer aan tafel Sofia met haar oma Svetlana. Oh, dan moet ze wel even het koptelefoon op doen. Niet dat ze het verstaat natuurlijk, want zij komt uit Oekraïne. En even kijken, wat wil ik zeggen? En ja, ze spreekt geen Engels, geen Nederlands, maar wel Russisch, toch? Ja. Ja. En dan hebben we nog Nastia aan tafel voor even te ondersteunen. Jouw oma is hier al sinds vorige week. Ja. Ja, en kun je aan haar vragen hoe ze Nederland vindt? Dan kan ze gewoon in het Russisch spreken en dan doe jij het een beetje vertalen, of Nastia. Nee, je kunt gewoon via de microfoon vragen, Sofia. Говори, как тебе нравится в Нидерландах. Тебе нравится в Нидерландах или нет? En zij kan gewoon in de microfoon dat aangeven. Hè? На английском, на русском, да. Praat maar gewoon door de Мне microfoon. очень нравится в Нидерландах. Очень красивые люди, хорошие, добрые. И очень нравятся отношения между взрослыми и детьми. И то, как относятся к вам дети. Они вас просто боготворят. И у вас очень прекрасная жена. Она вас понимает и вам помогает в вашем творчестве, в вашем деле. Вам спасибо за это большое. Спасибо за Софию и за всех детей Украины. Principes, dankjewel. Ik hoor dankjewel zeggen. Ja. Ja, wel, ze zeiden dat ze vinden het hier heel erg leuk. En wel ook goede mensen. En ook ja, gewoon goede mensen. En ook, ze zeiden ook dankjewel tegen jou. Dat, ja, je bent echt een leuke persoon. En tegen Nicole ook, dat ze is echt lief. Ja. Nou, en ik denk, ja, wij kennen jouw oma nog niet, maar ik vind haar hele uitstraling, ik vind haar zo lief, hè? Een hele mooie vrouw ook. Translate. Тебе сказали, что очень красивая, это очень милая. Thank you. You, thank you. En ze gaat ook weer terug naar Oekraïne, hè, naar haar zoon, hè, want dat is dan jouw vader. Ja, mijn vader is nu niet in onze stad, want hij is nu een militair. En ja, ze gaat gewoon terug naar mijn opa. Ja, want hij gaat terug naar de opa. En welke stad wonen ze? Kharkiv. Kharkiv, ja. En heeft zij ook wel dagelijks last van die luchtalarm en zo? Ja, Kun je dat eigenlijk wel. Ja? Ja. Kun je haar vragen hoe ze daarmee omgaat? Как ты обходишься, когда вот там, например, я забыла, тревога или что-то такое в Украине? Мы уже привыкли к тревоге. Это, конечно, очень плохо, потому что нас всегда предупреждают, когда тревога, мы должны идти в укрытие. Но, к сожалению, мы уже так привыкли к обстрелам, ко всему. Ну, не совсем и не всегда идем в укрытие. Но, конечно, когда сильные обстрелы, то мы прячемся, скажем, если дома, то на лестничных площадках, в коридорах. В первое время, когда были сильные обстрелы, когда только началась война, то было очень страшно. И к нам в дом несколько раз в наше окно прилетали снаряды. Ну, не снаряды, а осколки. У нас до сих пор нету окна в комнате, и мы не вставляем его, потому что боимся, опять прилетит. Но все равно, как бы там ни было, у нас много детей в городе, которые живут с родителями, маленькие и немножко постарше. Мы все равно любим свой город, любим своего мэра и никуда не собираемся уезжать из своего города. Ja, ze zegt dat ja, over 4 jaar, dat maakt niet zoveel uit. Het is wel een beetje eng, maar niemand gaat eigenlijk zo vaak naar een veilige plaats als iets gebeurt. Ja, ja, er wonen ook kleine kinderen. En dat maakt ook niks uit voor hun als iets gebeurt. Maar soms, ja, ze kan wel gaan naar een
weinig geplaatst, maar nu niet eigenlijk. Nee, dus eigenlijk gaat het leven gewoon door als dat alarm afgaat. Ja, gewoon leven door. Ja. Want ik heb ook aan mijn vriendin een keertje gevraagd hoe gaat het? Ik heb wel gehoord dat er iets gebeurde. Ze zeiden niks. Niks serieus. Ik dacht, niks serieus? Wat bedoel je? Ze zeiden, het boeit me gewoon niet meer. Mhm. Ze zijn Ja. het zo gewend al, hè, Ja. denk ik, in 4 jaar. Ja. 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 Heel triest natuurlijk, maar... Zeg, Sophia, jij zegt, of Michel zegt net, je oma spreekt Russisch, hè? Ja. Maar jij spreekt Oekraïens. Nee, Of Nee, ik spreek ook Russisch. jij spreekt ook Russisch. Ja, dat is jou ook. Ja? Ja, Oké. want bijvoorbeeld ik kom uit Kharkiv. Is Mhm. gewoon bij de grens met Rusland. Mhm. En allemaal die komen uit Kharkiv praten meestal gewoon Russisch. Maar we kunnen ook Nederlands. Wacht, wat? We kunnen ook Oekraïens praten. Ja. En op jullie, toen je daar op school zat, spraken jullie toen wel ook Oekraïens of was het dan Russisch? Russisch. Als we op school leren, bedoel jullie? Ja, toen jullie in Oekraïne waren. Ja, we hebben in Oekraïne zo'n, niet taal, maar Oekraïens en Russisch samen. We noemen dat surzik. Dus als we kan woord niet in Oekraïens, we kunnen Russisch zeggen. Dat, in Oekraïne, voor de oorlog, 50%, meer of min, een beetje minder of meer, 50% Oekraïnse mensen praten in Oekraïne Russisch. Russisch. Ook telt mijn familie. Alle mijn familieleden, vrienden, allemaal dat ik ken in Oekraïne. Ook praat met mij Russisch. Mhm. Dus ook mijn oma, opa, moeder, vader. Dus sommige families als oorlog begon praten in Oekraïens omdat is het Russische taal mag niet is ons land. Maar is het ook zo'n ding als je bijvoorbeeld in Europa wonen en je praat met jouw vriendin bijvoorbeeld buiten Russisch bijvoorbeeld, omdat je heel je leven praat met deze taal. En iemand uit Oekraïne komt en zegt, dat mag niet. En Oekraïne is oorlog en mag niet Russisch praten als je bent uit Oekraïne. Boeit me niet, ik praat in deze taal mijn hele leven. Dus waarom boeit het jou wel? Of... Ja, dat is wel heel moeilijk, hè? begrijpelijk, Ja. Dat is echt dom. Ja, nou, ik wil jullie toch hartelijk bedanken dat jullie hier vanavond zijn geweest. En, want we gaan afsluiten. Bedank je oma dat ze hier is geweest. En ik vind het heel erg fijn om kennis te hebben gemaakt. Als je dat even wil vertalen. Он говорит тебе тоже спасибо за то, что ты тут была, и ему было приятно познакомиться. Дуже дякую. Слава Україні. Slava Oekraïne, precies, dat wilde ik eigenlijk net vertellen, ja, inderdaad. Слава Голландії. Ja. En wat heb je nog? Slava Heroium? Heb je ook naar helden? Героям слава. Ja, ja, Слава. Слава, да. Слава Україні, героям слава. precies. Ja, helemaal goed. Dank dat jullie hier waren. Nieuwe gast aan tafel. Gaan we even voorstellen. Nicole, naast jou zit Mila. Ja. Mila, hoe oud ben jij, Mila? 8. 8 jaar. Waar kom je vandaan? Waar woon je? Nederland. In Nederland, ja, tuurlijk. Hè. Maar weet je ook de plaats? De Geleen, Stuttert, Limburg, Elselo. Elslo. Elslo. Och ja, tuurlijk, Elslo. Leuk daar, ja. En tegenover jou zit Merle. Merle. Zijn jullie zusjes? Ja. Ja. Oh, wat leuk. En dan is jullie oma, die bekende mevrouw toch, van Open Box? Ja. Ja. Hoe heet ze ook alweer? Angelina. Ja, en als ik Angelina roep, hoor je dit altijd. Angelina zit daarachter. Ja, natuurlijk sta ik ook nog even aan tafel halen. Merle, en dan hebben we Davy. Toch? Ja. En Davy, vertel eens, jij stond in de krant. Ja, ik kom hier DJ en in de kletsklank. Ja, superleuk. Die komt ook een keer meedoen met Kletsklank Junior, hè? Ja. Maar DJ'en, wat is dat dan precies? Wat doe je dan? Zeg maar, je hebt een draaitafel. Dan kun je liedjes inmixen, zelf liedjes maken en gewoon draaien op een festival. Bijvoorbeeld en thuis gewoon oefenen. En hoe oud ben jij? 12. 12. En je wilt dat gewoon al worden, zo'n Ja. DJ. Wat vet. Maar je hebt ook zo'n ding thuis staan, hè? Klein, hè? Toch? Ja. En wat is dat dan voor apparaat? Pionier DJ. En daar kun je al platen mee mixen en zo. Ja. Wat goed. Nou, En- dat komt goed uit, hè, Michel, want volgens mij heb jij
Had jij niet zo'n hele grote draaitafel? Ja, hiernaast. Maar daar hebben ze al een keer achter gestaan. Hè, toen die onthuld werd, zijn jullie al hier geweest. En jullie gaan ook meedoen hè, met de workshop. Ja. Dat wordt dan na de zomervakantie inderdaad. En Merle, wat vind jij zo leuk aan DJ'en? Ik luister ook DJ-muziek en daarom vind ik het ook leuk. Oké, ja. Heb je dat eens geprobeerd? Heb je dat eens met z'n draait? Nee. Dan wordt het nu de eerste keer, hè, binnenkort. Ja. Ja, zeker. Wat is jouw favoriete muziekstijl? Een beetje hardcore, Zoiets. ja. En ook rap. En rap ook nog. Oh, vet. En jij, wat is jouw favoriete? Alleen hardcore en rockmuziek. Wauw. Maar volgens mij hebben die vraag al eens eerder aan jullie gesteld. Maar wat vinden de buren daarvan? Die zijn buitenlanders, dus dat weet ik niet. Oh, dat weet je niet. En jij? Ja, we hebben wel Nederlandse buren, maar ze hebben nog nooit iets ervan gezegd, dus ik zou het niet weten. Of heb je een koptelefoon op? Dat kan natuurlijk ook als DJ Ja, zijn. ik doe het met de koptelefoon en zo. Via de luid van de laptop en via de koptelefoon. Ja. Oké. En Mila, hoe vind jij dat je zus DJ wil worden? Hoe vind je dat? Cool. Dat is wel cool, hè? Zou je dat zelf later willen worden als je wat ouder bent? Nee. Nee, niet? Wat wil jij dan worden later? K-pop artiest. Ah, K-pop artiest. En Demon Hunters, dat is toch ook K-pop, toch? Ja. Dus dat vind je wel leuke muziek dan? Ja. Oké. Dat is Ja. leuk, ja. Mila die vond het wat spannend om hier te zitten, maar moet je eens zien. Ja, Gaat- natuurlijk. En dan gaat zeg je... heel goed. dan- precies, en dan zeggen de kids van nee, ik wil niet aan tafel. Maar ze komen gewoon aan tafel en dan kunnen ze praten. Dat vind je toch leuk, toch Mila? Ja. Ja, dan kom je ook met je snuffel op de tv dadelijk. Ja, dat is ook heel erg leuk. Dewi, blijf jij hier dit jaar in Nederland op vakantie of ga je nog ergens naartoe? Ik ga wel op vakantie, alleen ik blijf in Nederland. Je blijft in Nederland. En jij, Merle? Weet ik nog niet. Je blijft ook hier. Ja. Ja. En jij, Mila? Jij dan ook, hè? Of ga je alleen Nee. naar Zuid-Korea, Nee. waar K-pop ontstaan is? Nee. Niet, nee. Even kijken wat jij thuis doet hè, met je DJ-set. Hoe ga je dan te werk? Dus je komt je kamer op, of wat doe je dan? Ik open mijn laptop, log in, start er een callbox op. Mhm. En dan kun je gewoon 2 liedjes erin zetten. En dan kun je, of om het geluid aan te zetten, kun je gewoon beginnen met draaien. Oké, dan doe je ook echt mixen dan zo. Ja. Wordt goed. Voor een 12-jarige vind ik dat echt wel knap hoor. Heb je dat ook wel eens andere mensen laten horen? Ja. Bijvoorbeeld ja, op de, school of- de burenjongens, daar heb ik de DJ-plaat van gekregen, want die zijn zelf ook DJ's. Die heb ik wel eens een keer laten horen, toen ze mij Oké. zijn komen helpen met tips en zo. En? Wat vonden ze ervan? Ze vonden dat ik het heel goed deed. Ja. Zou je zoiets ook op school durven te laten horen? Ja, alleen helaas zeg ik niet meer op school. Ik ga naar de middelbare. Ja. Maar ja, dat is ook een school, hè? het Kun je zeggen. ook laten horen. Ja. Wordt misschien iets moeilijker op zo'n grote school, maar... Die hebben misschien ook wel van die feestavonden aan. Dan kun je dan misschien... ja. En wat verwacht je van de workshop hier? Na de zomer? Gewoon een beetje meer leren, zodat ik daar echt gewoon goed misschien zelf liedjes kan maken en beter kan inmixen. Ja, want er zijn inmiddels al 3 DJ's die willen die workshop geven. Dat zijn Victus, DJ Autismo en DJ Aquana. Daar heb ik zijn t-shirt van aan nu. Heeft hij zelf gesigneerd, die was er vorige week. En die zei van, oh, ik wil ook wel kinderen leren DJ'en. Dus dat wordt echt wel goed. Echt wel leuk. En Mila, had ik al gevraagd wat jij dan later wilde worden? Zangeres, hè, zei je? Ja. En doe je ook zingen? Ja, vaak op een kamer. Ja? En dan echt ook die K-pop liedjes? Ja. En, maar kun je dan goed de teksten, Engels en zo, kun je dat allemaal goed onthouden? Ja. Wat fijn. Nicole, zing jij wel eens thuis? Nee, dat mag toch niet van jou? Oh! Jawel, je zingt wel eens, toch? Ja, en onder de douche en zo. Daar was ze me niet kunnen horen. Adele en dat soort dingen allemaal. Ja. Maar jij kunt best goed zingen, hè? Yeah, baby. Ja, dat kan die echt. Hij laat het alleen nooit horen, maar hij kan het wel. Nee joh. Dan gaan de mensen weg. Nee, Nee. dat moeten we niet. Nou, even kijken, hebben we nog een vraag? Heb je een grote droom? Eigenlijk wel, voor later juf te worden en DJ te zijn. Juf en DJ. Oh, dat is een mooie combinatie. En dan wil je dan juf voor kleinere kinderen zijn? Of hoe oud moeten ze dan zijn, die kinderen? Het liefst uit groep
4. Ja, Groep 4. niet te oud, niet te jong, dus een Nee. beetje in het midden. Ja. En jij, Malen, wat zou jij later... Tattoo-artist ook wel en DJ. Oh. Oké. Dat betekent misschien dat je goed kunt tekenen, of? Ja, dat, Ja? Ja, kun je goed tekenen? Ja. Oh, had er wat tekeningen meegenomen? Nee. Wat teken je dan? Gezichten, Of zoiets? ja, bloemen Ja? en Dan kun je dat bij je oma doen, hè? ja. Toch? Ja, nou, zie je. Wat goed. Heb jij nog een mooie vraag voor Mila? Hadden we jouw droom al? Nee, Die nog hebben we niet. niet gevraagd, Nee. hè? Ja, Heb jij een zangeres. droom, Zangeres Mila? natuurlijk, maar... Heb je nog een andere droom? Nee, niet echt. Niet Niet? echt. Oké. Hebben jullie wel al iets leuks gedaan in de vakantie? Ja. Ja. Vertel. Wij zijn gisteren gaan zwemmen in Steinerbos. Oh, ja, leuk. Zijn daar die bootjes, zijn die daar ook nog in die Ja, die zijn roeivijver? er ook. Ja, die zijn er al. Ja. Die zijn er wel, alleen die zijn niet altijd open. Nee. Oké. Toen ik zo oud was als jullie, kiepten we om. Ja. Dat deed je dan expres. Ja, dan? natuurlijk. Dan ga je natuurlijk zo schommelen zo. En dan, ja. Zat je dan tussen de drop. Dat hebben jullie niet gedaan, toch? Nee. Nee. En gaan jullie wel nog iets leuks doen? Ook nog meer leuke dingen? Ja, ik ga nog op zomerkamp en nog naar kindervakantieweek. Oké, wat is de zomerkamp, waar is dat? En Gelderland Overijssel. Oh, mooi. En wat vanuit is dat dan georganiseerd? Vanuit richting mijn moeders werk. Ah, oké. FNV. Ah, FNV. FNV zorg. Ah, oké, leuk. En ik weet, jij bent ook een keer aan het Star Wars weekend geweest, hè? Ja. Was jij helemaal in de kleding van Ray? Ja. Oh ja, inderdaad. Ja, dat kennen we. Ik Dat ben kennen ook we wel eens die. een keer naar Harry Potter weekend geweest. En Harry Potter Oké. weekend. Ja. Merle, wist je dat niet? Harry Potter weekend, eerste weekend van de herfstvakantie. Organiseer ik dat. In Geleen hebben we een heel mooi gebouw en daar komen dan uilen, slangen en allemaal kinderen verkleed als Harry Potter. Geven ook presentaties. En gaan we vliegen op de bezemstil gaan we leren en dat soort dingen. Nou, vertel dat jij de merk hebt gekregen, de echte. Ja. Ja, ik heb een echte handgemaakte toverstaf van Hermelien. Oh. Ik heb een echte schooltas. En ik heb een nagemaakt pak van Hermelien. Oh, wat Oké. goed. Ik hoor hier een fan. Ja, of niet? dus dan moet je zeker even opletten. Hè? Ja. Dat je wel mee gaat doen. Dat is superleuk. Dat zijn 2 dagen, zaterdag en zondag. De eerste van de herfstvakantie. Binnenkort begint daar de opening van, dus let op. Ik heb ja, als we toch tijd hebben, ga ik je Tuurlijk. de andere vragen stellen. Ja. En Dewi, waar ga je naartoe? Welke school? Martin Buber in Kerkrade. Ah, oké. Dat is een hele speciale school, hè? Ja. Kun je daar iets over vertellen? Dat is ook wel interessant. Je hebt elke dag tot 4 uur school, behalve de vrijdag bij om 12 uur uit. In een kleine pauze krijg je fruit en dan kun je iets meenemen van thuis. En in een grote pauze krijg je altijd broodjes van de scholen zelf. Ja. En je hebt geen huiswerk. Nee. Nou, daar wil ik ook wel naartoe. Ja, dat is een heel... Want ik heb ook begrepen, je krijgt dan opdrachten, je krijgt les, hè? Ja, Maar ook, het is ook de beleefmiddagen. Ja, het is ook de bedoeling dat je veel zelf doet samen, hè? Met andere projecten en... Toch? Ja, Ja. Dat is wel ook echt iets voor jou, hè, denk ik. ja. Ja, wat leuk. Maar jij woont niet in Kerkrade, denk Nee. ik, hè? En hoe ga je daar naartoe? Openbaar vervoer. Oké, met de trein. Ja, eerst met de bus, dan met de trein en dan nog een klein stukje lopen. Zo, dan ben je wel even onderweg, denk ik. Ja, ik moet om 6 uur opstaan. Dat is vroeg, hè? Ja. Kijk even naar mama, die zal dat ook vroeg vinden. Nee, ik kwam Dus mama's normale ochtenddienst. Oh, nou ja, dan is het gewend, hè? En een vraag nog voor hun. Welke school? Ja, jullie zitten op de basisschool, denk ik, Ja. toch? In Elslo. Ja. Maar in Elslo zijn er meerdere basisscholen, hè? Hoe heet deze? Nee, wij zitten in Stein. Oh, jullie zitten in Steinumschool? Ja. Is het de school bij de brandweer, bij de gemeente? Nee, Nee? Hoe heet de school? Triviant. Triviant, ah ja, oké. En is het een leuke school? Mwah, mwah, mwah. Nee. Dan gaan we er gewoon heen. Wat vind je er niet leuk aan? Het hoort toch niemand? Wordt heel veel gepest, maar Oh. ik ga Oh, naar een andere dat is- school. Ja? Echt? Oh, daarom. Oh, ja, dat is vervelend, hè? Ja. Waar ga Daar hebben we je het net nog naartoe? over gehad. Ja, over pest. Hè? we Ja. zijn- Maar waar ga je dan nu naartoe? Maaskei. Ook in Stein, hè? Ja, die is wel volgens mij daar bij de gemeente, hè? Bij Ja, Steinenbos. die ja. wel. Oké.
Ik had het net erover met Miss Galaxy. We hebben dadelijk ook een week tegen het pesten. Dat is na de zomer, ergens in september. Zou je dan ook willen komen en daarover te praten? Ja, Nou, dat lijkt me heel goed. Ja. Word jij wel eens gepest, Mila? Heel vaak. Ja, hoe dan? Altijd als ik gewoon zit buiten te spelen met mijn vriendinnen, word ik steeds achterna gezet door de jongens. Ja? En dan zeg ik, dat doen ze ons de hele tijd slaan. Oh. Dus dan zeg ik dat tegen de juffrouw. Ik heb een afspraak gemaakt tegen de juffrouw. Eén keer stoppen, als ze dan niet stopt, ga ik naar de juffrouw. Als ze dan niet stopt, moet ik het zelf afrekenen. Oké. En zelf afrekenen betekent dan mag je ook slaan. Ja. Ja. Heb je dat al eens gedaan? Nee. Nee. Lijkt me Ja, wel. jij wel? Nee. Ja. En toen? Wat gebeurde toen? Een bloedneus. Oh, echt? Ja. En werd je toen daarna nog gepest of was dat klaar? Nee, toen was het al klaar. Oké. Ja. Ja. En Davy, word jij wel eens gepest? Nee. Niet? Nee. Nou, dus het is wel heel goed dat we daar binnenkort aandacht aan besteden. Hè. Dan kunnen we daar in ieder geval ook met jullie over praten. Nou, we gaan naar de volgende plaat. Ik wil jullie bedanken dat jullie hier waren. We gaan daar weer naar de volgende gasten. Jullie oom komt dadelijk even aan tafel zitten. Want zij heeft toch zo'n super geweldig programma. Luisteren jullie dat ook iedere keer, Mila? Nee. Nee. Jawel. Nee, Mila niet. Ik Ze zit hier wel. toch? Ja. Maakt niet uit, we gaan het erover hebben. Leuk dat jullie hier waren. Ik wens jullie natuurlijk een fijne vakantie. Hebben jullie zelf nog een zomergroet en de mensen en de luisteraars? Davy. Zeg je gewoon van, iedereen een fijne kerst. Ik zeg gewoon iedereen een fijne zomervakantie. En Ja. de kinderen die naar de middelbare gaan, veel succes. Heel goed. Ja. Jij ook, Merle? Ja. Ja? Oké, dan houden we het erbij. Beste luisteraars, zet je schrap. Draai de volumeknop open en laat alles even los. Want hier komt ze. Vol energie en zonder rem. Angelina gaat los. Ja hoor, en daar is ze. Angelina, welkom. Dankjewel. Zit je hier in je zwemkleding? Ik heb net een lichtbed nog even buiten neergegooid voor ik naar binnen kwam. Dat kan ik niet meenemen, hè? Ja, en wat een leuke kleinkinderen heb jij. Ja, goed hè? Leuk hè? Ja, ik ben Echt? trots op ze. Absoluut. Ja. En ook gewoon zo over pesten en alles praten en zingen. Ja, dat vind ik eigenlijk wel... ik merkte wel aan hun houding natuurlijk dat het gevoelig ligt. Ja. Maar ja, ze krijgen toch hier de plek en je geeft eigenlijk de aanstaltegaven jullie en dan komt het toch los. Ja, dat is goed. Ja. En dat is eigenlijk wel goed hè, om Ja. dat te doen. Te blijven Absoluut. spreken met elkaar daarover. Hè? Ja, dus we gaan daar binnenkort ook echt wel een hele week aandacht aan besteden. Ik vind dat heel belangrijk. We hebben dat in het afgelopen weekend ook gehad, met het Star Wars Weekend. Hebben we een uur lang gepraat met kinderen over pesten. En dat is wel heel bijzonder. Ja, is Ja. het ook. Ben jij als gepest geworden vroeger? Ja, heel erg. Ja? Ja. Ja, maar vroeger was het niet nou hoe ik Mila hoorde vertalen, zeg maar met sonera. Nou, vroeger was het gewoon bam erop. Hmm. Dan had je hem plakken. Ja. En toch heeft dat ook wel mee te maken uit welk fundament je komt. Mhm. Ik praat daar open over. Ik zeg vaker, het zijn de kinderen, hun zijn ook heel erg gepest door kinderen. Die werden naar school gebracht en die gingen daarna naar de naschoolse opvang, thuis eten en naar bed. Ze kregen weinig aandacht en hun werden iedere dag door papa en mama of mama of door mij naar school gebracht. En daar zat een stukje jaloezie in, waardoor ze gepest werden. En zij kregen wel de huiselijke aandacht. Tot schoenen aan toe, dat ze gewoon kapot maakten. Ja, Zo. dat vind ik wel heel erg ver gaan. Ja. Hey, maar even iets anders. Je hebt nu al hoeveel afleveringen gemaakt? Angelina gaat los? Gisteren de 14e. Wauw. De 14e al. Ja, de dat gaat... 14e. En weet je nog die eerste keer dat we hier zaten samen? Ja, helemaal zenuwachtig. En ja, je had wel toen straks mijn knopje inderdaad. Boe. Ja. Die gooi ik er inderdaad altijd in. Dat is even mijn ontspanning. Maar net als ik gisteren in mijn uitzending ook zei van... Ja, ik kan hier zijn en ik kan mijn gevoel met mijn ADHD en PTSS kwijt in de muziek. Ik heb leuke luisteraars, ik krijg leuke feedback. En dan gaat gewoon een wereld voor je open. Ja, en wat draai je voor muziek in het programma? Nederlandstalig, Soul Icons. Ja, ik ben een beetje toch wel van het moderne. New Religion, dat is nou weer een plaat wat ik veel op heb staan. Een beetje top 40. Maar ik hou ook van country en western en een beetje Anouk-achtige stijl. Dus ik probeer iedere uitzending wel een beetje een thema te geven. Ja. En je zegt je hebt ADHD, hè? Ja. En hoe uitzicht dat bij jou? Heb je dat nog niet gemerkt dan? Net zoals ik. Ja, vast. Ik wou het zeggen, ik kom hier ook niet tussen. Hè. Dat gaat Nee, goed nee, nee. door. Oh, Nicole is er ook nog. Hallo, Nicole. Hey, hallo.
Nou ja, hoe ziet dat uit? Eerder had ik medicatie daarvoor voor het af te vlakken. Daar ben ik mee gestopt. 20 jaar therapie gevolgd. Nou ja, dat wil ook niet zeggen dat het altijd goed voor je is. Maar door te stoppen is het vlakken is weg. De realiteit van de wereld bestaat weer voor me. Dat afgevlakte van je bent aanwezig en ook weer niet. Ja, dat doet medicatie vaak met je. En doordat ik nou muziek maak, ja, dat kan ik echt. Ik merk in mijn uitzoeken door de week al van hoe mijn flow is. En wanneer ik opneem, ga ik 's morgens opnemen, dan ben ik echt zo. Maar kan ik 's avonds opnemen, dan heb ik een hele dag al achter me met herinneringen, wat ik gedaan heb, hoe ik me voel. Dat uitziet toch wel in de ADHD naar buiten dan. En hoe ver word jij belemmerd door die ADHD? Toen ik medicatie had, was het allemaal ver weg van me. En nou de medicatie gestopt is, is het heel dichtbij. En dat is wennen. De werkelijke wereld. De mensen weer heel dichtbij laten. En ja, de belemmering heb ik niet. Ja, de belemmering is alle kopjes recht, alle vorken recht. Dus daar zit een stukje wel ADHD in. Wat ik merk, het moet niet druk om me heen zijn. Ja, dus ik Dan ben je hier op de goede plek. Ja, maar ik vermijd ook echt hele drukke dingen. Want dat vind ik dan toch wel nog eng. Ja. Helder. Ja. En vertel eens wat meer over je programma. Wanneer is het te horen? En, elke woensdagavond van 6 tot 7 uur. www.outoftheboxtv.nl. Ze gaan helemaal in de presentatie. Ja, ze gaat echt in de rol, hè? Klik je op open box Linje en dan hoor je Angelina gaat los van alles wat wilt. Precies. En blijf die aan met je sturen. Ga de socials op. Vandaag zitten we hier bij Michel van Dijken. Kletsklank draait door. Gekker kan bij die man gewoon niet. Kijk, En het is ontzettend koud. En doe je dit allemaal in het Nederlands? Of spreek je ook ik merk van alles wat, toch? Jij vroeg van die ADHD, waar ik dus geen rem op heb. Als ik eenmaal in mijn hoofd iets heb zitten, dan ga je. Dan ga ik eigenlijk, en dan hoor ik naar de rand als ik terugluister. Ik denk, ik was vergeten te ademen. Dat doet ook ADHD. Ja, en in het begin deed je dit, hè? Als je je eigen microfoon had je uit. Ik betrap me er wel op. Ja, maar het gaat nog wel steeds beter. Hè? Ik had jou in het begin al gezegd, je moet gewoon een uur draaien en dan kom je vanzelf wel... Ik weet niet, nou, dan heb ik een vraag aan jou. Hoe vind jij dat ik nu sta na 14 afleveringen? Ja, vind ik heel goed. Ja, vind ik toch goed. weer wat geleerd. Absoluut. Zonder dat jij er was, heb ik het zelf moeten uitzoeken. Hè? Bedankt. Ja. Graag gedaan, zegt hij dan. Maar daar leer je het beste van. Nee, dat is ook zo. Je kunt heel veel tips krijgen, maar eigenlijk moet je gewoon daar zelf feeling in krijgen. Ik luister zelf ook wel even van te kijken, waar kan ik mijn eigen punten verbeteren. En dan merk ik, oh ja, Michel zei, die mag niet naar het rood. Heb ik ook geleerd. Want dan gaat en vooral die microfoonknop open. Ja. Ik heb vorige week hier gezeten met Merle. Ja. En dat was ook heel goed gedaan. Dat ging goed, hè? Ja. En hoe vond Merle dat, om hier een uur te zitten? En, naar behoren geloof ik goed. Merle? Ja, ik zie een duim. Dikke duim omhoog. Okay. Ik zie inderdaad een dikke duim. Maar ik merkte ook aan haar, ik had niet verwacht dat zij zo open zou spreken. We hebben echt, het was een uitzending van 3 keer lek me gat, zeg ik maar dan. Het boeit me ook niet, maar wij twee zijn hier lachend naar buiten gegaan. En daar gaat het om. En daar gaat het mij om. Precies. De quality time. Nou, ja, helemaal weet goed. je wat ik leuk vind? Hè? Ja, Michel zegt ook altijd, we zijn in ieder geval zover dat we denken dat hij ook wel iets van ADHD heeft. Hè? En ik merk, hij zegt zelf ook welkom dat, bij de club. Dat hij door deze ervaring en de interviews wel heeft leren luisteren. Dus echt even stilstaan bij de andere persoon. Herken je dat? Of zeg ik herken dat in mijn dagelijks werk bij Partners in Welzijn wel. Je moet luisteren naar de mensen om te horen waar echt de pijn zit en waar je helpen kan. En dat heb ik ook moeten leren. En kun je daar dan ook bij stil? Want hij is vaak al in zijn hoofd al 3, 4 stappen verder. Ja, meestal hebben de mensen 3 zinnen gezet en de vierde denken, ik heb de oplossing al. Maar dat werkt in de realiteit ook niet. Dat herken jij denk ik ook. Ja, precies. Je denkt heel erg snel mee. Ja. Als ik nou weer een sessie bij mijn psycholoog heb, dan denk ik, ben je toch een fijne vrouw. Je luistert. En daarna krijg ik pas mijn antwoord. En dat doet ook heel goed. Mag ook gezegd worden, als je mentale klachten hebt, om daar een podium aan te geven. En ik schaam mij daar ook niet voor. Nee, zeker niet. Het is nog een beetje taboe, merk ik om me heen. Maar wees open en laat je het van jezelf horen. Laat zien wie je bent. Want iedereen verdient een stuk mooi leven. Zeker. Ja, mooi gesproken. Mooi gezegd. Angelina, heb jij nog een zomergroet?
Voor de luisteraars. Ja, ik zou zeggen, ga niet die 30 graden in je blote billen. Want we hebben hier zo'n tuinman gehad, die stond gewoon 's morgens naakt te tuinieren. Dat adviseer ik jullie niet aan. Ik zou zeggen, smeer jullie heel goed in. Geniet van die zomer. Ga niet op vakantie met al die caravans volgepropt, maar neem gewoon mee wat je neemt. En vergeet je humor niet. Dank dat je hier was. Nou, graag gedaan.